Hey. Christian. Hallo. Ja, goed te zien. Welkom in de Domtoren. Ik was hier op bezoek bij Marco Safili, de stadsbijaardier. En jij bent docent op de bijaardschool. Dat klopt. Ontzettend leuk dat je er bent. Ik heb een paar vragen van je. Oké. Zullen we even daar zijn? Doe het. Jij bent docent aan de HKU Ja, en de Nederlandse bijaardschool, heet dat zo? dat heet zo. Ja. De Nederlandse bijaardschool is een stukje van de haken. Ja? Oké. Ja? Ja, heel klein stukje. Hoeveel studenten zijn daar? Op dit moment is het op 6, 7. Dus niet zo heel erg veel. En hoeveel bijaardiers hebben we in Nederland? Er zijn op dit moment een stuk of 60 actief die bij elkaar 180 carillons bespelen. Dus, 60 bijaardiers die 180 Ja. carillons bespelen. We zitten hier in de toren van de Dom. De meest centrale, misschien wel iconische bijaard in het midden van het land, zo'n beetje. Wat zegt dat over Nederland als bijaardland? nou ja, de plek van het instrument midden in de stad. Het valt mij altijd op als mensen geïnterviewd worden op straat in de stad, dan hoor je altijd op de achtergrond een carillon. Ja, echt? Ik heb zelfs het vermoeden dat ze er dan een carillon tussendoor mengen om te laten zien dat we in een Hollandse stad zijn. Is Nederland een bijaardland? Nederland is eigenlijk wel zo'n beetje het bijaardland. Ik moet zeggen de lage landen. En dat heeft ermee te maken dat in de 15e en 16e eeuw kwamen de torenuurwerken op. Dus de algemene tijdsaanduiding voor de hele stad. En er hoorden een paar klokken bij natuurlijk om de tijd aan te geven. En ook om de uurslag aan te kondigen. En uit dat stukje, die klokken die de uurslag aankondigen, is uiteindelijk het carillon ontstaan. Eerst 4 klokken, meer klokken, slimmerikken die de toetsen aanmaakten. En dat groeide uit en groeide uit. 17e eeuw, ontzettend rijke tijd. Dus ja, elke stad wilde wel een carillon